De coalitie in Aruba pleit voor een soort kwijtschelding of een schikking van de lening die ze hebben gekregen gedurende de pandemie. Wat vind je ervan? Nou, dat pleidooi heb ik nog niet gehoord. Ik heb vooral gehoord dat Aruba ook die leningen natuurlijk erkent en ook die wil terugbetalen. Nogmaals, die leningen lopen af in oktober van volgend jaar. In de komende tijd gaan we natuurlijk met elkaar in gesprek. Dat blijven we ook voortdurend over de overheidsfinanciën. Maar wat ik heel erg belangrijk blijf vinden voor Aruba is vooral ook dat de overheidsfinanciën op orde komen. Dat er in de begroting zodanig wordt gesneden dat er ook daadwerkelijk middelen beschikbaar zijn om bijvoorbeeld de betalingen te doen op het gebied van het verbeteren van het onderwijs, de wegen, zorgen dat armoedeproblematiek wordt aangepakt. En vooral ook, want dat is denk ik een van de belangrijkste thema's, dat de inkomsten gerealiseerd worden. Dat mensen belasting betalen en dat dat ook gebeurt natuurlijk door de mensen die de sterkste schouders hebben, zodat het land de middelen heeft om ook de juiste dingen te doen voor de bevolking. Is er ruimte wel voor een soort schikking of een soort kwijtschelding? Nou, dat is op dit moment totaal nog niet aan de orde. We hebben die leningen net uitgegeven en uitgekeerd in de pandemie. Natuurlijk, omdat Nederland de landen, maar ook Aruba wilde bijstaan. Het was onmogelijk om voldoende middelen binnen te halen. De pandemie heeft er enorm ingehakt. We gaan uiteraard over die financiering spreken. Maar het is veel te vroeg om over dit soort onderwerpen nu al te speculeren.